Parlementsvoorzitter Jennifer Gilling-Simons, die zal Suriname vertegenwoordigen bij twee belangrijke buitenlandse vergaderingen. De eerste wordt gehouden in Mexico en van daaruit zal ze dan afreizen naar Japan, waar er ook nog een summit wordt gehouden. Wat is het belang voor Suriname wanneer het aankomt op deze beide vergaderingen? En wat zal het voor Suriname verder betekenen? Daarover spraken wij met de parlementsvoorzitter Jennifer Gilling-Simons. Parlementsvoorzitter, u gaat Suriname binnenkort vertegenwoordigen op twee buitenlandse meetings. En het belang van deze meetings voor land en volk, wat zal dat zijn? Het zijn twee verschillende. Hè? Dus de ene is de bestuursvergadering van Parlaméricas. En Parlaméricas is de vereniging van alle parlementen van de landen van de OAS, Organisatie van Amerikaanse Staten. Suriname is ook lid daarvan, dus ons parlement is ook lid daarvan. We hebben, zoals we vaker al hebben uitgelegd, eigenlijk vanaf ik voorzitter ben geworden, heel intensief geprobeerd om als parlement ook internationaal Suriname uit te dragen, stempel te drukken. Het is redelijk gelukt. In de regio doe ik de vertegenwoordiging zelf. En Suriname heeft dus in Parlaméricas een heel grote bijdrage geleverd aan de ontwikkeling van die organisatie. En we zitten in het bestuur. Ik zit in het bestuur namens Suriname. En ik ben vicevoorzitter van de organisatie geweest. Nu ben ik gewoon in de board, bestuurslid. Maar ik ben nu waarnemend voorzitter van het klimaatnetwerk van Parlaméricas. Parlaméricas heeft 3 netwerken. Klimaat, gender en open parlement. U ziet wat we hier doen met het parlement. We proberen steeds verder openheid van zaken te geven. Je probeert wetgeving te helpen pushen die meer transparantie geeft, die het financieel systeem van het land verbetert. Al deze dingen, die heb ik natuurlijk hier met mijn mensen al eerder besproken, maar het wordt daar wanneer we gaan, wordt het versterkt. We krijgen meer informatie hoe we deze dingen kunnen doen. En we praten met elkaar als landen. Ja? Je praat over corruptie, je praat over versterking van parlementen, je praat over parlementaire tv. U ziet het is ook gekomen. En wij maken dan commitments, dat wil zeggen, Suriname heeft daaraan bijgedragen, dat wij niet gewoon elk jaar gaan zitten en vergaderen, maar dat wij als parlementen komen, we geven aan, oké, wat is ons vermogen om dit jaar zo'n stapje te zetten. Volgende keer als we naar die vergadering gaan, dan moeten wij komen uitleggen van, is het gelukt? En zo ja, hoe is het gegaan? Wat heb je gedaan? En zo nee, waarom is het niet gelukt? En dat maakt dat de parlementen in de regio zich eigenlijk aan elkaar kunnen optrekken. Het heeft dus een heel wat voordelen voor het land, omdat je op die manier gewoon jouw parlement helpt ontwikkelen. 2, wij geven als Parlaméricas ook trainingen aan parlementen. Bijvoorbeeld, we hebben altijd een commissie staatsuitgaven gehad vanaf 1987, maar die commissie die kwam nooit bij elkaar en rapporteerde nooit. In de vorige periode, eind vorige periode, hebben we dan samen met de rekenkamers, Parlaméricas, hebben we dan een training verzorgd voor die commissie. Hoe zij dan dat werk beter kunnen uitvoeren. Daarna hebben ze een eerste verslag uitgebracht. In deze regeerperiode hebben we een paar keren de meetings gehad tussen die staatsuitgaven en de minister van Financiën. We hebben wat informatie van de ministeries. Het is nog niet wat het wezen moet. We zijn nog steeds bezig. De verslaglegging is er 1 keer weer geweest. Het moet weer komen. Maar je ziet dat we die commissie wakker hebben gemaakt naar aanleiding van trainingen en workshops die door Parlaméricas zijn gegeven. En hetzelfde met gender en klimaat. Suriname heeft veel gehusteld, samen met Panama en Mexico ook, voor de instelling van ons klimaatnetwerk. Waarom? Omdat het is een grote crisis wat veel mensen misschien nog niet begrijpen. En Suriname behoort tot de 10 landen die het meeste grote risico lopen met
deze hele klimaatproblematiek. En om ervoor te kunnen zorgen dat we genoeg kennis hebben en ervaring om onze wetgeving aan te passen, maar ook om onze regeringen zeg maar te ondersteunen en ook te bevorderen dat bepaalde maatregelen worden genomen in onze landen, hebben we dan het klimaatnetwerk. En nu ben ik daarvan de waarnemend voorzitter en zal ik de voorzitter worden totdat ik dus tot in 2020. Suriname heeft zelf hier, dat weet u, hebben we ook initiatieven ontplooid. Maar neem nou de milieuwetgeving. Die hebben we hier met de commissie Milieu en mijn persoon en de internationale ondersteuning en de overheid samen eigenlijk bijna 2-3 jaar aan gewerkt en nu is die wet in behandeling. Dus dat zijn de voordelen die je hebt wanneer je met elkaar zit. Ander belangrijk ding is, als je er niet bij bent, er gebeuren behalve die officiële meeting, gebeuren ook allerlei andere dingen. De problemen in de regio worden ook altijd even besproken. Dus als je er niet bij bent, dan ga je verliezen. Mensen gaan beslissingen nemen en dingen doen en je gaat later erachter komen als land. Dus je moet wel erbij zijn. Dat is Mexico, daar is onze meeting dit jaar. En als bestuurslid ben ik erbij en ook is de gendermeetingen. Daar zijn 2 DNA-leden mee om aan die meeting deel te nemen. Dat is wat Mexico betreft. De gendermeeting, welk belang is er daarvoor voor Suriname? Wat we zien in de wereld en ook in Suriname is dat er vooruitgang wordt geboekt op het gebied van gender. Een van de zaken die duidelijker en duidelijker is geworden en die ik ook heb bepleit is dat als je voor vrouwen hun leven wil verbeteren, kan je dat tot een zekere hoogte doen met wetgeving en al deze dingen, onderwijs. Maar we zien dat die laatste stappen om werkelijk mannen en vrouwen met elkaar te laten werken op een goede manier, geweld tegen vrouwen te verminderen, te zorgen dat mannen en vrouwen zich naar hun behoeften kunnen ontplooien en meewerken in de samenleving. De vrouwen voldoende in de besluitvormende organen moeten zitten zoals het parlement. Wanneer je dat wil en je ziet dat een heleboel wetgeving op zijn plaats is. Vrouwen in vele van onze landen, zeker in Suriname, voldoende onderwijs krijgen, goede toegang hebben tot onderwijs. Dan zie je dat die laatste stap is eigenlijk psychologisch. In de hoofden en harten van de vrouwen en de mannen zitten daar nog een paar barrières. En we bespreken dan bijvoorbeeld met elkaar hoe je dat doet. En hebben we ook de naam veranderd van het vrouwennetwerk van Paralamericas in gender. Omdat als je niet met de mannen werkt, niet met de jongens werkt in de opvoeding en de mannen en de jongens ook een duidelijk beeld geeft van hoe ze dan in zo'n modernere samenleving met elkaar en met de vrouwen moeten werken, dan zien we dat je toch het effect niet bereikt wat je wilt. Want je kan maar een deel met wetgeving bereiken. Dat andere deel is mensen hun houding, hun inzichten en hun opvoeding. En daarover praten we nu. En om te zorgen dat ook de mannen worden meegenomen in het proces. Om een samenleving te krijgen waarin beide genders, beide geslachten, op een evenwichtige manier met elkaar werken. Naar behoefte, naar aard en om te zorgen dat er geen grote achterstanden ontstaan. Meestal zijn de achterstanden bij de vrouw, maar we zien dat er ook bepaalde achterstanden zijn bij de jongens. En wanneer je de jongens onvoldoende naar school laat gaan, dan gaat het ook geen positief effect hebben voor de vrouwen. Dus het is een samengaan van de dingen. En dat is een van de zaken die we daar dus bespreken. En waar staat Suriname als het aankomt op gender, mevrouw Simons? We zijn redelijk. In sommige opzichten zijn we niet zo best. De laatste 10, 20 jaren zie je dat nog geweld tegen vrouwen in Suriname behoorlijk is. Niet zoveel als in sommige andere landen, maar het is toch te veel. En het betekent dat we terug moeten naar de tekentafel en kijken wat we in ons onderwijs moeten doen, bij de opvoeding, op tv, om te zorgen dat jongens en meisjes opgroeien
met een visie op elkaar dat je gelijkwaardige burgers bent, hè, als je samen moet werken. En je hebt wetgeving, maar als straffen we iemand als hij al vermoord bij al doet. Dus die wetgeving is goed, maar het gaat niet alles oplossen. We moeten meer investeren erin. En ik zal niet zeggen dat Suriname de slechtste is, echt niet. Maar we kunnen echt wel veel verbetering gebruiken. We hebben laatst opgemerkt, mevrouw Simons, dat de president zijn bezorgdheid heeft geuit, met name richting het gedrag van jongeren, jeugdigen, dat nu toch ernstige zorgen baart. Hoe zou het parlement middels wetgeving toch daaraan wat verandering kunnen brengen? Wij hebben in het parlement een paar keren besproken, zeker in mijn fractie, wetgeving voor een zogenaamde bescherming van de kinderen. In Amerika heet het Child Protection Act. Wat betekent het? Het betekent dat je behalve de normale bescherming tegen mishandeling, dat je kinderen ook beschermt tegen wat ze te zien krijgen op tv, tegen dat ze niet zomaar toegang hebben tot internet en allerlei dingen kunnen doen. Het betekent ook bijvoorbeeld dat we zijn nu met de wet bezig, wijziging wetboek van strafrecht. Dat wij graag in de wet willen hebben dat wat al verboden is, kinderporno is tot en met 18 jaar. Dat wanneer je dat verspreidt, dat de politie meer bevoegdheden krijgt om in je telefoon te gaan, om straffen uit te delen. Als je het niet meldt, als je het binnengekregen hebt en je meldt het niet en de politie gaat later via andere routes zien dat je het ook had, dat je ook strafbaar bent. Om de kinderen te beschermen, want die jonge mensen doen vaak zelf die dingen. Omdat ze niet begrijpen wat het voor invloed gaat hebben op hun toekomst. Gelukkig zag ik laatst een mooie clip op GovTV waar de kinderen worden gewaarschuwd ervoor. Maar er zijn ook ouderen die dat bevorderen en die dat doen. Dus de sancties moeten duidelijker worden. Maar ook daar weer betekent het dat onze kinderen, die zo geweldig zijn, zegt men, met de technologie, maar ze zijn misschien geweldig met hun handen om iets te leren doen, maar sociaal gezien zijn ze niet opgewassen tegen de effecten van die technologie. En dat betekent dat je kinderen op school niet met de computer. Je moet ze leren omgaan met die computer, met die gevolgen van social media, met hun telefoon, hoe ze ermee moeten dealen, om gezond te blijven als persoon en om zichzelf sociaal niet onmogelijk te maken. Dus ja, we hebben onze zorgen, niet alleen wij hoor, in andere landen hebben ze het ook. De snelheid waarmee die technologie en die social media zich heeft ontwikkeld, dat geeft ons allemaal problemen en onze kinderen zeker, want ze zijn nog onbevangen. Ze denken dat ze gek kunnen doen online, maar ze kunnen nog niet zien dat over 15 jaar, wanneer ze 30 zijn, dat het ze gaat storen bij hun ontwikkeling. Ja, wat betreft Japan, daar is vrouwelijke leiders van over de hele wereld. We gaan praten over de dingen die nu aan de gang zijn in de wereld. Niet alleen vrouwen, er zijn niet alleen vrouwelijke leiders, business, politici, verschillende. Over klimaat en over het feit dat wat je ziet in de wereld deze dagen, dat bijna als aan het de grote landen zijn niet zo op goede voet met elkaar. Oorlogsdreiging, klimaat, economische dreiging, handelsoorlog. Deze dingen zijn niet bevorderlijk voor ons als mensen en in de landen. En vrouwen lijden vaak meer onder die dingen. Maar los van of vrouwen specifiek eronder lijden, de vrouwelijke leiders, vrouwelijke business people, die gaan dan praten en de oproep doen om manieren te vinden dat we de vrede bewaren in de wereld. Want zonder vrede gaan we niet goed leven. En dat we ook kijken naar het klimaat, want dat begint een echte crisis te worden. En u zal zowel in Mexico als in Japan het woord voeren? Ja, Mexico zeker en Japan heb ik al aangegeven. Het zijn korte statements, want er zijn veel mensen die meedoen hieraan. Maar ja, Suriname gaat het woord voeren.